Hey. Hey. Zijn we dan weer? Vooral ik weer. Ja, jij weer. Yes. Kun jij maar even hier met je panter ding aan? Dat is wel leuk hoor, je panter. Hey. Ja. Oh, gaan sjoelen. Haha! Dat is fris bier. Jongens, je hoeft 2 euro bij de zeeman. Ja. Oh. Vang je hem? Nee. Jongetje. God. Dank je. Dit er geen kaders aan krijgt dan ook. Tja. Ik wel even zorgen dat ik een beetje... Beledelijk. Enigszins charmant zit. Oké. Hou er ook van. Ja joh, lekker thuis de kachel aanzetten. Ja, of Milène. Tan. Je kent ons. Oeh. Dat is waar. Sneaky bitch. Is iedereen er of niet? Nee, misschien er nog 2. Oh. Jordi en Brandon. Ja, dat zijn er bij de wc. Een zenuwplasje. Dat is ook het is niet missen we nog. Ik weet het, dude is, bruh. Iedereen? Nou, is normaal. Geef hem een tik met die shoe. Ja, lekker. Ja? Kijk eens, een zakje. Zijn je haren mooi gekruld? Nee, maar draaien. Laat het dan, moet niet in de war doen. Pik gedaan. Vind je het anders minder mooi? Nee, maar je moet niet in de war. Mooi meisje. Ik vanavond gewoon met je wijfie. Waarschijnlijk. Misschien. En jij met je vent? Misschien. Oh nee. Leidschendam. Ja, heb ik net gedaan. Alsjeblieft. Hij zeg je? Hoe die verruzie met zijn tuinbroek. Oh jee. Gaat die brand? Ja, Dylan. Nou, was mij er gewoon lekker dat je zin. Ja, echt hè? Dan valt er niet af. Fucking dik. Ga weer, hoor. Nee, loopt verder voor. Mijn moeder heeft me niet goed gerold. Ja, jawel. Ben ik traf fijn. Mijn moeder was al panisch dat ik een plat achterhoofd kreeg. Ze had heel vaak gerold. Niet je eigen nagel. Laat de kleine baby. Ja, mijn moeder heeft me geboetst. Dat is wat ik nu ben. Vleer, jammer dat ik mijn vader zijn tint niet heb. Dat was niet zo wit. Fashionista. Ja, echt. Ja, ik probeer al bij twijfel. Lekker nu zo. Ja, ja. Last but not least. Oh, ja, dat is lekker, lekker, lekker. Nou, vader is denk ik net iets donkerder dan anderen. Ja. Ja. Moeilijk met zijn tuinbroek aan. Dat is onwennig, hè? Ja, of zo. Ja. Beetje hetzelfde. Oh, we hebben niet zoveel mannen meer, hè? Nee. Oh, shit, hè. Ja. Nou, dan zijn we weer. De tweede dag van de stemmingen. De positieve stem vandaag. Vandaag mogen we kiezen wie er van jou mag blijven in jouw ideale samenleving. Vandaag is het Dylan met 21 stemmen. Die hij gisteren heeft gekregen om naar huis te gaan. En Milena, gisteren 11 stemmen. Die wellicht nu voor de tweede keer weer de kans heeft om naar huis te kunnen gaan. Maar wie gaat het vanavond worden? Vanavond, vandaag. Jullie mogen alle twee plaatsnemen naast de cel. En dan, ja. Bij Jensen cel. Ja. Bij de spits maar af. Wie mag voor jou blijven in Utopia? Succes. Oké. Ja, je mag beginnen. Oh, dan moest ik hier toch? Ja. Ja. Oké, hi. Gisteren natuurlijk nominaties gehad. Toen heb ik 2 stemmen aan Dylan gegeven en eentje aan Milène. Ja, zoals ik toen al zei, er is er eentje van de 2 die ik nog iets langer zou willen houden. Dus mijn positieve stem gaat dan ook naar Milène. Dat lijkt wel 4 op een rij. Ja. Spuit help. Oh. Ja. Milène mag voor mij naar huis en Dylan mag voor mij blijven. Ja, ik heb hem hier. Ja, vorige keer op Milène gestemd. Ik verwacht dat je misschien nog wel de positiviteit hier terug kan vinden. Ik zie dat je wel wat vrolijker bent. En ja, Dylan een topfan. Maar ja, ik heb gisteren 3 op jou gegeven. Dus jij gaat lekker naar huis. Dus positieve stem voor Milène. Dylan, mijn maat. Ja, voor mij mag je blijven. Milène, jij mag voor mij naar huis. Nee. Oh! Oh, oei, oei, oei. Je mag blijven. Ja. Maatie.
Zal ik er maar gaan? Ja. Ging weer bijna verkeerd. Gelijke stand. Jeetje. Spannend. Spannend hoor. Dylan. Ja, heel erg spannend. Ja. Milena stond hier vorige week ook natuurlijk. Tenminste aan die kant dan. Dus, ja, wat moet ik er eigenlijk over zeggen? Nou ja, ik heb graag dat je blijft. Ja. Ik kan er ook heel weinig van maken. Nee joh. Oh, ik ga slecht op. Helbreker. Dat is heel slecht. Maar we spelen toch 4 op een rij, jongen? Ja. Dat wou ik vorige week ook echt graag doen. Ja, gisteren ook gestemd. 2 aan Deel gegeven, 1 aan Milene. Waarom aan Deel? Omdat ik het al met je heb besproken. Ik vind gewoon dat je lekker naar je meisje moet gaan. Weet je wel. En ja, Milene, ik wil gewoon dat jij nog eventjes lekker bij ons blijft. Je bent helemaal lekker opgeknapt, je lacht weer. En ja, ik wil gewoon... Ja. Ik zie gewoon dat je je opvangt, dus ik wil dat jij blijft. Ja, je lacht toch? Ja. Ja. Verplicht lachen, hè? Ja. Nee, Milene, zo moet je het niet voelen. Ik zou dan nog rijden. Ja. Een boer met kies. Ja. Vorige week Milene laten blijven. En Deel, ja, ik heb gisteren ook een gesprek met je gehad. Je mag voor mij lekker naar Kelly toe gaan. Dat gun ik je. En buiten moet je hem echt gaan rocken met die tattoo shop. Dus Milene, je mag blijven. Nog 1, dan is het klaar. Ah, jongens. Goed. Ja, dan staan we dan. Ik heb het liefst dat Dylan blijft. Dylan krijgt ook mijn positieve stem. Mijn gevoel gaat nu een beetje uit dat je niet blijft. Nou, dat gevoel had ik al een beetje gisteren. Ik hoop dat je het buiten echt iets supermoois van gaat maken. En we zien elkaar buiten wel. Party. Ja. Gisteren 3 aan Milene gegeven. Oeh, sexy. Ja, en dan komt je maat op de bank. Goed over nagedacht. Deel, je weet, je bent mijn maat. En het liefst zou ik je houden, man. Maar het is goed geweest. Milene, ik heb je 3 gegeven. Maar jij blijft nog even. En alsjeblieft. Alsjeblieft, maak er nog wat van. Doe het in ieder geval samen met mij in ieder geval. Dus jij krijgt mij nog mijn lip. Mijn positieve stem gaat naar Milene. Je hebt gisteren volgens mij een heel goed gesprek met Hiske gehad, waar ik een beetje onderdeel van ben geweest. En ik hoop dat dat je goed heeft gedaan. En je bent een supersterke vrouw. Alleen moet ik jezelf een beetje gaan beseffen. En ja, ik ben trots op je voor nu. En Deel, ja, yeah? Go home. Mazzel. Nou, ik denk dat hij al duidelijk is. En ik denk ook dat mensen wel weten naar wie mijn stem toe gaat. Ik wens jou heel veel succes buiten. Zet hem op. Geniet ervan. Milene, je bent er nog een week in ieder geval. Alsjeblieft. Overtuigend. 4, is iedereen geweest? 8, 11 jaar. Ja. Nou, wauw. Ik hoef niet eens te tellen volgens mij. Het is duidelijk. Ja. Dylan. Je gaat naar je wijfje toe. Ik denk dat ze voor jou buiten aan het wachten is. Ik hoop het. Ik denk het wel. Anders zien we je morgen wel weer. Milene, jij mag nog een weekje blijven. Wellicht langer. Maar voor nu blijf je nog even lekker. Weer de eliminatie. Was hem. Ja. Ik wel. Knap hoor. Of rock, hè? Congratulations, guy. Dank je wel. Congratulations. Ik ga moeten feliciteren. Nou, ik ga mijn laatste spullen pakken, jongens. En ik trek wel even aan de bel als ik bij de poort sta. Ja. Gefeliciteerd. Dank je wel.
weer de eliminatie over. Oei, oei, oei. Yes. Uitdeel. Zo sterk. Ja. Je mag blijven. Ja. Ja. We gaan weg. Ongelooflijk. Ik zou het twee keer willen houden. Nou, is het klaar? Ja? Ja. Spulletjes pakken. Nog even. Mm-hmm. Knallen. Nou, gelukkig hoeft het spannend, hoeft niet.